die ik bezitten. Ja. Ah. Ja. Ik hoor het ding maar op, is oké, hè? Ja, geen probleem. Ik hoop dat die lied hem stil houdt. Ja, dat hoop ik. Dus normaal wel, ja. Normaal. Oké. Afklapje. Hey Liewe, er is nou weer us in Friesland. Maar zo vaak komt dat eigenlijk net voor. Nee, klopt. Ik ben in Monaco, dus ik ben net volle meer. Dus heel enkel. En nou ben je juster ben ik kwam. Een dag in Friesland, even een dag thuis. En morgen vlieg ik naar Australië. Is dat een beetje het leven? Het leven van Liewe Wester, hoe het er daar uitziet? Vliegen. En ze nou natuurlijk even fietsen. Ja, dat is gewoon het leven, ja. Ik heb ook op een knibbelslijn en dan herst een heel oorleven. Dan werken ze gewoon hoe daar en dan komen de jongens thuis. Maar nu is het is meer van vliegveld naar vliegveld, zeg maar. En hoe bevalt dat? Want ja, nou dus in de grote mensenwereld van Astana zit nou een ier op. Ja, hoe bevalt het? Ja, nou ja, het is super natuurlijk. Ik heb 2 jaar contract gehad, ik heb 1 jaar aan. Ik had 2 Pro Tour overwinningen behalen. Ik had een hele trui met Nibali hebben gewonnen. Dus ik ken het stikken natuurlijk. Nee, het is weer een soort succes. Maar in het leven, want komt er bijvoorbeeld, want Astana is een ploeg uit Kazachstan. Komt er überhaupt in Kazachstan? Nee, ik ben er naar het best. Nee. En van de verhalen kist er beter uit komen. Nee, en dat hoeft ook niet. Nee, ik zou 1 keer een ploegenpresentatie in Astana horen, maar dat is min 40 of zo, dus ik is beter net wijzen. Maar heeft er nog nooit West? Nee. En heeft de behoefte ook niet? Nee, min 40 is meer wat te kort. Maar wat wist dan nog meer van Kazachstan? Ja, ik weet Borat, die ken ik dan. Maar dan hoort het voor mij ook op. Ja, nou ja, voor mij is het een beetje hetzelfde idee, hè? Ja. Dat is het. Ja, dat is het. Ja, nee, ik weet er vrij weinig van. Dus ja, dat is het eigenlijk. Ja. Hey, en de vorige keer in het begin bij Astana, toen zeiden ze van, we zitten aan tafel met al die Italianen en jongens uit Kazachstan. En dan zit Liewe Wester uit Friesland erbij. Ja, het is communicatief is het wel eens lastig om je verstaanbaar te maken. Hoe gaat het nou? Ja, get zat get. Ik ben hier verder en ik kan zeggen, soms is het gewoon lastig. Als toen mij, wat zou ik zeggen, met 8 Italianen aan tafel zit, ja, dan wordt het een lastig verhaal. Maar over het hele jaar jongen zit er meestal gewoon aan tafel die gewoon Engels praten en dat gaat gewoon zijn gang. En voor de rest is het gewoon, dan moet je gewoon het fietsen. Daar draait het op een gegeven moment om. En als dat doet, en dit jaar ga ik dat doen, of vorig jaar dan, ja, dan gaat het gewoon goed en is iedereen tevreden. Ja, de grote baas is zelfs Alexander Vinekorov, oud-hutfietser. Hoe was dat hoe zorgen ze nou in die om? Ja, dat was toch wel een hele verhoring. Hè? Dus vorig jaar, wie dan mijn eerste jaar. Nou ja, en dan was de del zetten en het programma wordt uitstippelen en dan wordt zijn daar en daar en dan weer een lijn naar de Tour. Maar nou waar wel duidelijk zijn van dit en dat en we werken naar Parijs-Nice, dat wordt die eerste grote doel. Ook omdat de kopman daar net is. Maar, Nibali? Ja. Die gaat naar Tirreno en vanaf dat moment is gewoon alles in teken van de Tour. En ze zijn duidelijk bij, dat beseft hij goed, dus is wel in die groep. Dus ja, dat zei het al genoeg natuurlijk. En ja, dat is gewoon waardeerd wist, ja. Waarom dat Nibali in de Tirreno zit en net Parijs-Nice riet, wordt er nou van die wat extra's verwachten daar? Ja, ik denk het wel. Ja, ze zeggen gewoon, dat is heel duidelijk, doe maar gewoon superwijzer daar. Dus ik hoop het niveau van 2012 te evenaren en dan kom ik heel dicht in de buurt van het podium. Ja. Viel het al dat de topvorm er wat onder zit te komen? Ja, ik stem wel vol verder dan vorig jaar. Vorig jaar ben ik heel rustig begonnen. Ik ben al een maand begonnen te trainen en
Ja, ik denk in Australië nog net echt meedoen voor de prijzen, maar Dat is de eerste tour, hè? De Tour Down Under. ja, dus ja, dat is lastig. Hè. Dus is mijn jetlag en dus is met de hitte daar natuurlijk. Tweede koers is Qatar. Ja, is net echt mijn onderdeel, want ja, dat is levensgevaarlijk met de waaiers en et cetera. Daarna komt Oman. Dat zal er eigenlijk nog een beetje omspannen, maar dan had ik 3 etappekoersen gewoon. En ik weet nou inmiddels van mezelf, had ik daarna gewoon een beetje rust en ik train goed, thuis in Monaco dan. En bergop, dat ik dan in Parijs-Nice normaal gesproken 100 of 120% moet wezen. Ja, zoals er nu? Ja, ja, ja. De oude man heeft het natuurlijk wel even spannend best voor Astana. Want een heel soort tochten van, ja, hoe komt het nou? Krijgt Astana nou wel of net een licentie van de UCI? Want er zijn zelfs 4 dopinggevallen bij hem in de ploeg. Van de meesten wel van de opleidingsploeg, maar de broer Iglinski, dat is wel van de profploeg. Heeft die ooit wel eens zwaar gemaakt? Nou, eigenlijk net. Nee. Ik heb contact met de dokter, een Belgische dokter hebben. En ja, nee, het is, het was saais, het is. Het gaat om 2 namen, de 2 Iglinskis dan. En die komen uit de Pro-Tour-ploeg van ons, in onze ploeg. De rest die staat er gewoon buiten. Ik ben gewoon 3 van opleidingsploeg en het is gewoon heel zonde en dat hij nooit maten. Maar ja, dat valt nou alweer tegelijk. Ja, dan haast 4 ja, van Astana. Maar daar staan gewoon die oren traaien, die rieden net voor ons. Die halen alleen nog een broekje jongen en dan zit Astana op en voor de rest niks. Maar die ene, Maxime Iglinski, het wel met die de Tour rieden. Hoe komt Sox on in de ploeg? Ja, ik viel dat wel natuurlijk, dat ze daar wel van balen. Dat is gewoon, dat is wel een ding wat zeker is. Dat is wel, ja, natuurlijk een groot renner. Hij wint leuk, Bastenaken leuk. Ja, als dat dorst, dan ben je gewoon een groot renner en daar heb ik een heel veel respect voor. En, hij weer een held in zijn eigen heidloon, Kazachstan? Ja, zeker. En ja, dat kan ik wel zeggen, dat weet ik zeker. En ja, dan kan ik de taal net verstaan, maar ik viel gewoon dat de ploeg wel zeer doet, zeg maar. Zeer die had. Ja, want heeft jou de wel eens hoe praat, maar jongens in de ploeg onderling? Nee, weinig. Nee. Hier is toch contact met Maxime Iglinski? Ja, hij ging in Engels, dus het is meer handen naar voren. Maar het was gewoon een hele rustige jongen. Heel professioneel. Ja, die druk alles voor. En ja, het is gewoon zonde dat dit is gebeurd voor hem. Ja, het vernuiverde die. Het kwam daar uit mop. Dit is toch net verwacht? Nee. Toch, elke keer als de naam van Astana valt, hè, en binnen het al 4 renners, soort mensen denken dan van, ja, krijgen ze wel een licentie of net van de UCI. Tony Martin had hem daar bijvoorbeeld door uitlitten. Die zei van, ja, dat zo'n ploeg een licentie krijgt, dat is eigenlijk voor u een klap in het gezicht. Kun je daar iets bij voorstellen? Nee. Nou ja, ik ben er gewoon net mee eens. Nee. Ja. Want? Nou ja, want ja, er ben gewoon. Wij zijn lid van de NPCC. Ja, dat is een soort bond die houdt zich gewoon onder regels. En er zijn volgens mij alle protoploegen bij ons aansluiten. 6 ploegen net. Waaronder de ploeg van Tony Martin. Ja, ik zou zeggen, we eerst maar eens lid van dat en houd je aan die regels en praat dan verder. Maar dat is wat ik er van zeggen kan. Wist je toch vaak controleerd? Ik werd heel vaak gecontroleerd, ja. En Nibali? Nog meer. Ja, want hoe vaak is dat? Hoe gaat het zo? Ja, hoe gaat het? Dat is gewoon een patje pisje en bloed uit je lichaam loeken. Zo simpel is het. Alle dagen haast? Ja, net alle dagen, maar wel een protten. Dus natuurlijk, in zo'n trainingskamp, we hebben met de ploeg in Spanje zitten, dan komen wien we al naar beurt. Dat is gewoon heel simpel natuurlijk. Dus ja, dan haast gewoon 30 renners bij in kwam en ja, dan gaan ze gewoon iedereen in bedel.
Snap je dat bij elke goede prestatie van een hutfietser van Astana, dat orenmeesken daar wellicht vraagtekens bij zitten? Ja, dat krijg je natuurlijk aan. Als ik hut gereden, dan wordt er zijn van ja, hij broekt. Of riek net hut, dan wordt er zijn van, nou ja, ik ga maar even bij Finekoer of Del. Ja, nou ja, ik sliep er net minder om. Ik weet gewoon wat ik doe. Ik weet wat ik ervan doe en wat ik ervan lid. Ik weet hoe het in de ploeg er ontdekt gaat. Ik had er hier nou bij geweest. Ik weet het gaat super professioneel. Ik get echt in de allerliedste dingetjes wordt omtocht. Dus ja, nee, ik meintje me daar geen zwaar genoeg. Maar toch zeggen ze bijvoorbeeld van die Bron Iglinski, zegt dat ik net omkom. Dus ik wil maar zeggen, je weet er soms net wat er al hier gebeurt, achter gesletten waren. Nee. Je kan alleen maar van jezelf praten. Ja, precies. Nou ja, dat en in het algemeen natuurlijk. Hè. Ik ga wel de hele aanloop naar de Tour, ga ik gewoon met die man op paard geweest. En die Iglinski is als jonge renner, is die erbij kwam. Maar die had de hele aanloop net met ons mij getraind. Dus ik had die hele ploeg, die 8 man, daar had ik gewoon de hele aanloop, al die trainingskampen, had ik mij hun traind. Dus ik kon echt zien wat er gebeurt. En hoe die man in vorm omheen ging, zeg maar. Nou wil de ICI, een nieuwe regel van de UCI, die zei dan nou van, als er meer is als één renner die het antidopingreglement oertreedt, dan krijgen ze geen licentie. Of dan worden ze voor een periode geschorst. Wat viest überhaupt van zo'n regel? Tja, ja, lastig. Bloot gewoon een lastig verhaal gewoon. Bloot heel lastig. Wij moeten nou ook, alle trainings, alles al inleveren, alle trainings, wat ik doe. Het gaat op een gegeven moment het saf hier en ja. Gaat het soms te vier? Ja, om de sportskien te matchen en te houden? Ja, het is gewoon een lastig verhaal gewoon. Ja, doe ik net bij iedereen op een keermachine natuurlijk wat in je doet, hè. En het is echt lastig verhaal. Maar uit de UCI zei het van, als er meer is dan één renner die dan het antidopingreglement oertreedt, om dan de hele ploeg te schorsen? Ja, dat gaat 4. Dat gaat te 4, vind ik. Ja, dat is natuurlijk naar zo in en zo bewezen van de hele ploeg werkloos meintje. Ja, dat ken ik net, in mijn eigen. Nee, maar daar is dat natuurlijk prima naar zin. Ze is bij Astana, alleen de Astana wordt wel altijd neemt, hè? Het gaat vaak, doping en Astana, dat zit vaak in dezelfde alinea. Oké. Ja, misschien nou hoor. Maar ja, nou ben wij even, nou krijgen wij de klap, zeg maar. Omdat het is gewoon 4 van 1 keer achter elkaar kwam. Ja, oké, 4, 2 en 3. En 3 in de opleiding. Ja, dus ja, wij krijgen nou de klap. Ja, ik zei, ja, misschien hoor hier echt, iedere renner kan beter gewoon stil blijven, want misschien best wel hoor hier wel onder beurt, bewezen van. Oh, dan kun je beter stil horen, bedoeld in de media? Ja, nou, ik bedoel horen renners, horen ploegen praten. Ja. Praat maar gewoon over jezelf. Ja. En dobroeks geen doping. Precies. Ja, en ja, nou, de renners zeggen ze van, ja, waarom krijgt daar staan een licentie, dat hier nooit matten. Ik zeg maar gewoon, blijf maar gewoon stil, want vaders wist, best wel horen hier onder beurt, dus ja. Ja, vervelend eigenlijk, hè? Want we zitten in het voorseizoen en dan was die alle kleermatch en aan de Tour Down Under, dan zit het helemaal optimaal in de tariening voor Parijs-Nice en dan hebben we het weer hoe doping. Ja, maar het is zoals het is, hè. Dus we kunnen er wel omheen draaien, maar het verhaal is er wel. En het is ook wel goed om er even over te praten. Maar ik denk wel dat het duidelijk is hoe wij het nou zijn, dat het saai is. En die 2, dat is gewoon 2 te volle. Maar die had het gewoon het risico nam. En die bent je in een lamp rond. En daar balen je hem eigenlijk als ploegmakkers ook van? Ja, tuurlijk. Ja. Los van het feit dat het goede renners winnen. Ja. Maar gewoon, je willen er eigenlijk als hele ploeg op ons zien. Ja. En wij moeten gewoon verder. En hoe wij te werk gaan en hoe wij ervan leven.
Iedereen leeft er natuurlijk uit voor. Ja, krijgen wij de klap nou? Maar ja, het leven gaat gewoon verder natuurlijk. En voor mij is gewoon één ding belangrijk. Dat ik gewoon de kop er ver houd en gewoon vol moraal wat ik ga. Naar Australië gaan en dan Qatar, Oman en in Parijs-Nice gewoon weer vlam. Is het een mooi leven, eigenlijk, het leven van hutfietser? Ja, dat is een heel apart leventje. Dat kan ik je wel vertellen, ja. Maar is het mooi? Ja, het is wel mooi, ja. Ja. Als het goed gaat, dan is het mooi. Als het uitslagen er is, zoals dit hier, Catalonië win ik een ritje dan, solo, Dauphiné, Koninginnenrit, Kitwara en dan... Ben ik dat of wist u dat? Dat ben ik. Oké, dan pakken we het even. Ik zit er wel even niet. Ja? Ja. Want we hier over het mooie leven van een hutfietser. En de zei dus van, ja, als maar goede noteringen en goede klassementen riest en goede overwinningen helst, ja, dan is het een mooi leven. Ja, dat zei ik. Ik ben een mooie rit in Catalonië, de laatste. Pro Tour race. Dauphiné de Koninginnenrit. Daar de jaar in onval, wil ik te worden. Ja, en dan natuurlijk waar ze me elk verhellen is de Tour winnen, met Nibali. En dan het geel binnen Helje, ja, dat is toch, ja, dat is gewoon een van de hoogtepunten gewoon. Misschien wel van die carrière. Misschien wel van mijn carrière. En dan ook nog in achterhol de Kasai-rit natuurlijk, waar eigenlijk ja, de eerste echte klapper maken is. Van 12 seconden van de race. Wie het 2 een hele minuut op de echte concurrenten. En wij Vroom er al uitvoel en kon er daar al op 2 een hele minuut staan. Dus mede door mij. Dus ja, dat seizoen kon net stikken. Eerst Parijs-Nice, maar dan gelijk weer de focus op de Tour. Dat we toch weer het hoofddoel. Ja. Want dan is de Tour weer rijden, neem ik aan. Normaal wel. Ja, zonder grappen wel. Ja. Maar op dit moment ben ik gewoon alleen maar bezig met Parijs-Nice. Ja, want ja, contract erin dekken ik al en ja, net alleen nog daarom, maar ja, ik wil gewoon daar weer een keer gewoon goed, echt goed rijden. Een keer tweede west, een keer achtste west daar. Vorig jaar weer gewoon net goed genoeg, maar dan moest ik gewoon werken en ze verwachten niks van mij daarna. Maar dit jaar wil gewoon echt super wezen daar. Want dit hier rent die contract al. Mag ik er überhaupt zwaar gaan om? Een beetje. Of komt een hutfietser van de Astana ploeg oeral weer ergens onder bak? Dat weet ik niet. Nee, dat weet ik niet. Nee, maar ik denk dat het heel normaal is. Ik denk dat het heel normaal is. Dus ik kijk ook op een knippelslijn en ik weet wat ik nou ga. En ik besef dat net normaal is. Ja, het is vrij bijzonder. En ik zit hier heel goed in deze ploeg. En ja, ik hoop zo snel mogelijk bij te tekenen. En wanneer zou dat gebeuren, Matt? Wanneer ben die onderhandelings? Ja, dat kan heel snel gaan, maar ja, dat kan ook wat langer worden. Of is dat tijdens de Tour? Dat hoop ik net. Ik hoop het wel, ja. Maar je hebt hen ook nog een contact gewonnen. En dat gaat dan via de zaak weer niet meer, denk ik? Of Of is dat zelf? Nee, ik had er wel een mandje van. Ja, dus nee, ik denk gewoon zaken om het te fietsen, dat is het belangrijkste. En die randzaken, daar moet ik me gewoon net mee bezig houden. En dat doe ik net. En voor de rest, ik heb het alle jaren gaat gewoon goed. Ik rijd gewoon constant. Ze weten wat ik om me ga, wat ze om me gaan. En ja, voor de rest komt het al wel goed. Maar dan liefst Joost bij Astana. Als ze me horen wel. Als ze zeggen van, ja, we wachten je te lang en we wachten je tot na de Tour, ja, dan zou ik misschien om je heen zien. Ja. Maar is die status wel verloren? Sinds? Nou, sinds het oude hier bij Astana. Ja, ik denk het wel. Ja, ik denk het wel een beetje, ja. Ja, het zei nou, denk ik, we hadden een trainingskamp en waar het seizoen wel even op beeld waarom zien. En
Ja, er werden 3 filmpjes weer maken. En er waren nou ja, Aru natuurlijk met zijn prestaties en Nibali. En ja, en ze lieten mijn overwinningen zien. En dat wie het dan. Dus ik denk dat dat genoeg zei. Dus ik ben wie is met die? Nou, daar ben ik best trots op, ja. Weten ze eigenlijk van die bijnamen, het beest? Ja. Dat weten ze. Ja, dat in weten Kazachstan. Ja, nou ja, ik weet net wat ze weten wat dat betekent, maar ze weten al heel veel van mij, ja. Ja. Hey, heeft nou eigenlijk nog een dream? Iets van, nou, dat zou toch wel echt heel mooi zijn om die nog eens een keer te winnen? Ja, ik wil wel, Nederlands kampioen tijdrijden ben ik al een 2 keer geweest. Maar ik weet heel goed, en dat besef ik me heel goed, dat als ik weer in die tourploeg kom, en wat normaal gebeurt, ja, valt dat al hier in het wetter. Die vallen precies altijd maar hechte stages, dus ja, dan wordt dat lastig. Maar ik zou nog heel graag wel een keer Nederlands kampioen op een wijk willen. Ja. Ja? Dat zit nog heger eigenlijk in de pickorde als bijvoorbeeld een toeretappe. Nou, dat wordt wel heel lastig. Ja. Maar ja, ik denk al wel verder. Zo, als ik in een toeretappe zit, dan ga ik een Ian Bimi die de Tour het eindklassement kan winnen. Dus om een rit te winnen wordt dan al heel lastig. Dus dan wist gewoon was de manmast en dat is gewoon een werkje van die man. En als je gewoon goed in werk doet en hij wint de Tour, ja, dan is het gewoon een groot feest. Dus als en dat zal normaal gebeuren, in de tourploeg opgenomen wordt en dan was het rieden van Nibali, dan is een toeretappe winnen haast eigenlijk al uitsletten. Ja, Of je moet er wel zo volle gelok hebben ja. dat ze niet inlitten. Ja, precies. Ja. Het kan wel. Het zou kennen. Maar goed, en dan wordt opgenomen in de tourselectie en dan zit dus op hechte stage als het NK op het dik is. Ja, dat wie dit hier zo. Dus dan moest al die drieën maar dus nog even uitstellen. Ja, maar dat waarderen ze, maar dat waarderen ze wel echt bij deze ploeg, hè. Ze weten gewoon dat ik 2 keer Nederlands kampioen tijdrijden ben geweest. Nou, bewaar ik. En dan jou gewoon, oké, ik maak wel dit op Jan, voor de Tour. Nou, maar dan krijg ik wel antwoord waarom en dat waarderen ze wel echt. Dus dan zeggen ze wel echt van, nou, je bent wel echt slim bezig. Dus ja. Ik denk dat gewoon het belangrijkste is. En als hij dan de Tour wint, wat nou gebeurt, en ik ga hier een geel truitje van hem, van de Tour. Ja, dat ben gewoon net volle Nederlanders die winnen sowieso net, maar in de ploeg zitten van de Tourwinnaar is al heel wat. Dus ja. En die is toch wel? Die heb ik wel, ja. Ik heb misschien nog één dream voor jou. Oké. Een Olympische medaille, is dat nog wat? Ja, is lastig, hè? Ja. Tijdrit? Lastig, hè? Boksen, er een hele sterke hier op het heden. Natuurlijk, het Dumoulin is heel goed bezig. Ik schrok. Domme. Ja, niks. Die auto komt hierheen, denk ik? Nou, die gaat je nice. Oké. Buurman. Ja, maar het is een hartstikke leer. Het is hartstikke Hey, joh. Snowy. Onbekend, hè? Ja. Ja, maar daarom, als de controle hier is. Ja, daar ben je toch wel wekker van. Ja, dat weet ik weet gelijk nog. Ik tik jou erin om en ik zei, daar ben je weer, hè? Ja, hè? Ik heb me wel, ja. Ja, maar dat ben ik echt niet, hè? Want die komen dan uit Duitsland bij. Die controleurs. Ja. Maar die komen natuurlijk net om 4 uur uit Nijs bij. Nee, die sliepen dan hier in Drachten, van der Valk. En dan hier ze heen. Ja. Nou, ik denk dat we dan hier een 2 wij pakken hier, misschien een appje even schrijven. Ik weet het. Meestal is het hier, dus ja, dan pakken ze net van de turn net. Nee, dus... Dat ze dat in combinatie ja, toch... maar Epke dus. Ja, maar dit is de UCI. Dat is net van het fietsen. Ja. Dus misschien dat ze dan verder gaan, misschien in Nederland, misschien in Gereens, misschien Mollema uit Ljout. En die werden vlak bij mij nou. Ja. Dat ben haast Borlje. Ja? Ja. Ja, had er een mooi plakje daar of Ja, nee? wel een mooi plakje. Ja, Ja. maar goed, hij is er net zo vaak.
Hij is ook altijd in Spanje. Hij is altijd in Spanje. Ja. Maar hij kreeg weer, want dan... hij kreeg weer een liedje krijgen, of net? Of Ja, volgens mij wel, ja. Maar goed, hij de band ging naast van hem, denk ik, ging naar dezelfde squallen als die band van Us. Oké. En hij zei, nou goed, we zitten nou in diezelfde wendweek. Ja, dat is een mooie wendweek, hè? Dat is echt prima. Oké. Dat is een terpwending. Ja, dat is prima. Ja. Het is heel anders als dit. Want het is in de stad nog. Dus dit is gewoon echt een heel groot hoes. Ja. En dat is natuurlijk wel liedser. Ja? Dus, ja, maar dat is, ja. Ja, ik heb geen idee. Ja. Is het midden in Ljout? Of is het midden in Ljout? Ja. Ah. Dus het is echt, voor de stad, heeft wel een prima tuin. Is dit wel vrijstaand? Nee. Nee. Het zit op een terp. Huh. Het is dus een verheging. En daar staan eigenlijk al je rijtjes. Ja. Maar ik weet niet of hij een hoekwending heeft, maar het is eigenlijk een rijtje. Ja. Oké. Maar goed, we hier doen Tom Dumoulin en dus het wordt wel lastig. Nou, ja. Tom Dumoulin is gewoon een goede renner. Hè? Die wordt steeds beter, heel jong. Sterke kerel. Ja. Maar ik ben wel van plan om weer tierdriet weer wat op te pakken. Dus ik ga dit hier gewoon een beetje laten varen, zeg maar. Om alles voor de Tour te doen. Maar ik wil proberen om dit hier gewoon weer wat op te pakken. En misschien hem toch ergens te kloppen op een of andere manier. En wanneer is voor jou dit seizoen slagen? Laten we nou eens even lekker vooruit blikken. Maar nog helemaal beginnen. Goed, echt heel hoog niveau in Parijs-Nice. En dan heel snel ergens tekenen, jaren, liefste. En dan weer mij hem de Tour winnen. Maar Nibali. Ja. Simpel. Eigenlijk een kopie van dit hier. Top. Ja. Dat is het. Ja, nou kun je blaffen.